Daar gaat hij, jongens. Zet hem op, hè. Die zonneschade is er onder gekomen. Stak je erachter? Gundevil bovenaan. Ik word eerst gekickt en nu de laatste. Zes ladies. Onthoud links, rechts, links. Komt u! Ik hoop dat ik eruit kom. Iedereen, hè? Nee, hij doet niks. Hij blijft gewoon stilstaan, die auto. Er staat wel helemaal niks aan. Maar achter me ook heen. Had jij dat de vorige keer ook? Ja. Ja, volgens mij ook. Was dat wel, hè? Kent ze hier rustig. Sorry, Alvest. Dus elke keer bij de race of zo. Ik snap helemaal niks. Oh, sorry. Fles rijden. Alvest, sorry, man. Jezus. Fles rijden. Ik kom van links. Ik ben op de zijkant. Oh, jezus. Oh my god. Sky die mag hem nog gewoon langs kleppen. Ja hoor, dit. Ja hoor, had zij een wall collision. Nou, nu dan. Oh, sorry, Ben. Oh, jezus. Oh, ja, dat was. Oh, nee! Auto stil bij de sorry, Sky. Nee, ja, zo is het hier ben je dood, dus dan hebben we daar geen lach van. Jezus, hier dan. Hoi. Wat een bald game is dit, zeg. Ik wil eigenlijk... Jezus. Ik wil eigenlijk volgende week even proberen dat iemand anders een lobby aanmaakt. Ja, ik heb hem tegen dit. Nee, stuur ben ik wel, een gasgever niet. Dankjewel. Dat is best wel belangrijk, gasgever, man. Ja. Maar bij jou is het nu al vaker gebeurd, toch? Ja, ja. Dit is godverdomme. Zullen we even kijken wat er gebeurt als jij volgende week de dingen aanmaakt? Lobby, ja, is goed. Er komt niemand weg, dan hij de race winnen. Ja, maar dan weten we dat er iets in ieder geval bij hem ligt. Nu is het wel heel kut. Beginnen we niet opnieuw, trouwens? Nee. Ja, dat gevoel had ik ook, maar oké. Okay. Oh, ja, ik weet komen er twee niet weg, toch? Of meer? Ik zie er één staan. Nee, ik hoor ook. Jezus, daar, hè? Nee, we spukken uit. Ze staat ja, van, ja, sorry, man. Daar hou me aan. Dat was niet helemaal netjes. Ik heb wel engine damage. Ja, maar daarom. Wauw. Dat is het. Ik voor mijn brussel. Echt, en het is pittig. Je auto staat wel schuin, man. Is dat omdat hij is geraakt? Ja. Ik ga er wel uit, dan zeg ik wel meer in de weg hier. Fucking weird, man. Hierna wil ik nog wel een paar races doen. Wil jij die even hosten? Ja, is goed. Nou, nog 47 rondjes te gaan. Oh.
registratie, jongens. Ja, oh, sorry. Dat sowieso als de standaard tegenwoordig dan. Ook niet en met de pit? Deze rijder sowieso volgens mij rollen met start, pas goed. Is er ook iets bekend over, over dat pitprobleem? Want dat lijkt hetzelfde. Ja, het zijn vaak wel de mensen in ieder geval. Pitlane pits. Dat is wel mooi. Je hebt nu gewoon nog 5 om te doen. Even checken. Ik ben nog niet gelept door caps, dat is wel fijn. Je rijdt op 2. Dat zegt niks tegen caps. Ik zeg dat het spier zo lang is. Nou, deze baan lang al. Damage dat ik heb, joh, flikker op. Ik moet eigenlijk naar binnen, maar. Wat zei dat niet met? Omdat ik dit tempo nog net volhoud. Dus dan blijven we dit wel even rijden. Dat is goed. Dus ik zit helemaal achteraan. Hoor. Ja, het is inhalen is hier echt een drama. Onderstuur. Was jouw schade daar of heb je geen schade? Jawel, voorkantje. We hebben mijn voor- en achterkant en alle vier wielen. Ja, dat is kut. Dan zou ik wel naar binnen gaan, zeg maar. Ja, dat ja, ik kan Robba en Rudolf nog bijhouden, dus ja, wat dat betreft blijf ik eventjes rijden. Die kunnen er ook echt helemaal niks van. Geitje joh! Jezus! Ja, ben ik ook wel. Ik ga toch vaak zeggen. Kom maar in de zin. Natuurlijk. What if you want me, bro? Ja. Oh shit. Ja, ik ben het wel. Ik ben ook wel eens naar je. Nee, je moeder! Je moeder!
sorry. Wat? Dat is ja, een beetje zoals mijn moeder op de muur. Nee, ik rij met mijn stomme fucking kop op de muur in. Ik heb het echt niet gegeven. De muur, dat is de moeder van de muur. Ja, de moeder van de muur, ja. Muurbouwen heeft ook gewoon een moeder, hoor. Ja, echt een kutwijf is dat. Klopt. Godverdomme. Maar ik merk wel nu dat zelf dat ik van dit soort dingen echt moeite heb met het feit dat ik van de muur heb. Op de kop. Mijn strategie die heb ik al uit de raam geflikkerd. Verschilt. Ik vond het een smash een blaadje. Smash een blaadje is altijd goed. Als hij de juiste aantal rondes heeft opgeschreven. Ja. Oh, kut. Hoe lang heb je nou eigenlijk om die penalty in te lossen? Plak het heel weinig, totdat je pitstop maakt. En dan stelt hij bij pitstop erbij. Ja. Maar dat is misschien wel chiller. Ik verlies meer tijd door ergens onnodig af te remmen dan. Ja, daarom. Ben je weer biertje pakken? Maar ding is, soms begint hij gewoon ook automatisch te tellen. Terwijl je helemaal niet aan het afremmen bent. Wow. Wie was dat dan? Oh, op het. Iemand zijwaarts in de tunnel. Ja, ook is het goed. Uh-oh. Hij is goed. Wow, Coco. Als het is, als wij dan met die blijven dan. Ja, dat is het. Ja, het was Kikoko. Dat was volgens mij geen Alphus, nee. Het was de enige andere Ford GT. Heb je iemand anders gekeken? Heb je weer iemand gekeken? Koos? Nee. Nog niet. Wil je de eerste zijn? Nog niet. Ja. Alweer? Ik hoor dat de aanvraag gewilliger wat opgegeven deze keer. Ja, dikke lul. Ja, maar daar moet ik nog samenwerken en hij is veel groter dan ik, dus. Noem je hem nou dik? Ook. Oh, maar dat weet ik wel. Dat is geen belediging meer, dat punt zijn we al voorbij. Ik wil het zeggen, we hebben die realisatie al gehad in de bubbelbad in Los Angeles. Daarom. We dachten allebei, damn, we zijn echt dik man, we hebben tietjes. Ja. Het maakt het s'avonds in het donker wel leuker. Waarom? Want daarna begon je mij te betasten. Hoe heet het? In de dingen. Met Gamescom. Krijg de hondenstront. Nee. Echt jongen. Nee. Hij moet ook alweer heel hard voorbij hier. Dank u. Oké, ik heb Flambo. Stopgat, ik heb net een gemaakt. Ik zag dat jij erin ging, toen ben ik gelijk achter je aangegaan. Ja, dat ik je niet voorbij moet lopen. Nee, dat klopt. Oké. Okay. Welke band heb je? Stop voor die band, denk ik, Coco. Ik zie je wel. Ga ik er niet aan pakken. Van mij mag je. Idioms. Dat komt vanzelf. Een heel andere stad. Hij kan niet zoveel gehad. Nou, dit wordt me een pitstop van 1,5 minuut. Van de vaar. Anders is het Nee, ik heb 2 seconden op. Dat valt best mee. Ja,
halen. Het is meer en schade herstellen en banden eronder. En ja, heb ik ook. Nou, die penalty is er mooi niet afgegaan hoor, Clearlines. Ja, mooi. Oh shit. Hij is gepist. Hij is boos. Sorry. Nou ben ik boos, nou ga ik hard rijden. Dat wel. Nu pas, hè, nu pas. Ik had niet dat dat sput nog zo'n mode is. Nou ben ik boos. Oh. Nou, ga ik echt wel. Sput zit gewoon super relaxed met één hand te rijden. Nou. Ik denk wel zomaar dat dit een stukje super lag gaat. Montes is zijn huiswerk aan het maken. Door, ja? Maakt helemaal niet uit. Ik zit niet op school, man. Sorry hoor, ik wist niet dat je boos werd. Ja. Echt hè? Jezus. Rustig. Zeg even rustig, man. Wie? Wie? Sky Rocket voelt zich aangevallen, kom op. Kenzie, je blijft maar beledigen, hè? Ik vind die nou maar geweldig. Dit is wel leuk, hè? Hey, je ziet die dingo daar rijden. In de voor... Leave me be! Dit wordt mijn tweede... gedeelte van de match is al... De bochten naar beneden, die zijn zo kut, jongen. Trouwens, die bochten omhoog zijn echt zo kut, jongen. Oeh, en dan wel. Ik ben mijn panden elke keer aan het vermoorden, jongen, met die plankgas shit. Ik heb wel dit nog even. Dit is fijn. Weer de vierde, hoor. Maar met zo'n keer die penalties in leven, moet je even op die rem trappen. Ja, dan kun je het beste hier vlak voor die tunnel even doen en vlak eraan. Ja, ja. Oh, ik zit echt op dit. Godverdomme. En dan kreeg ik gewoon 2 seconden slag van en dat ik in 2 weken. Goed bezig. De wijk is live, man. Oh, die bochten naar beneden, jongen. Zo dik bovenop mijn kamer, net die langste gisteren. Zo. Deze stering. Jongen.
niet dichter in de lucht kan rijden dan niet naast. Yay! Gaat niet van harte. Ja, je moet gewoon heel voorzichtig zijn, man. Als je jezelf één keertje overschat, raak meteen de barrière, kost je gelijk een paar seconden. Een mooie afwisseling ten opzichte van de andere circuits die we hebben gereden. Dat zeker. Dat wel, ja. Ik denk maar nou een grote mannenspiek. Hey joh! Idioot! Ik krijg een buik in mijn reet! En dit is niet eens een zaterdagavond, what the fuck? Wow. Doe maar, doe maar. Thanks van je. Ja, op wat standje rijden? En die. Oké, ja, nee, dat snap ik wel. Jij niet? Nee, F6. Oh ja, super. Ik heb het niet. Maar ja, als ik op standje 6 al een Kensische rijd mag hebben. Maar... Ja, ik maak de ogen een foutje. Hey, jongens, kom op man. Elke fucking week wordt het zo nasty in de voice chat. Kom op, gewoon vriendelijk racen. Geen gezeik. Is vriendelijk. Ik wou je zeggen, was het. Hou je bek nou eens! Godverdomme. Oké. Daar ging het niet uit de deur. Wil je erover praten, Koos? Nee, je moet op de weg letten. Koos, vertel het eens. Nee! Zet je dwars. Deze wanden. Nee, links of groen. Zijn het die gemene barrières? Het voelt alsof mensen barrières opwerpen. Je kan daar gewoon niet mee omgaan. Daan, kan jij dat bevestigen? Wat? Mensen barrières opwerpen voor Koos? Nee, dat is niet waar. Hij krijgt alles in zijn schoot geworden. Kutleven. Hashtag kutleven. Rudolf, gooi hem maar langs links. En die? Ik vind het wel zo veilig. Oh jongen, sorry. Ik vind het zo. Wat nou? Ik denk dat eruit was gegaan. Ja, hij plant hem in de muur, waardoor ik ineens weer akelig dichtbij zit. Hey. Gooi hem dan maar langs, toen vol in de muur geduwd. Ja, daarom, maar dat doet hij het zelf. Ja, ik raak het in de muur. Lekker, al die vonken. Mooi, hè? Nou, ik ga leuk toekijken hoe jullie dat uit gaan vechten. Ik ga lekker standje 6 rijden. Daar begint het altijd mee, hè? Start it out with a kiss. Kijk, dit was mooi. Allebei ruimte geven. Dat vind ik alleen wijder dan veel. Ja, ik ook, maar ja. Het is alsof dat of in de muur duwen. Maar hey, dat ging niet op. Ja, maar dat is respecteerde racelijn. Wordt dit een 3-stopper? Zeker, man. Ik heb een 6-stopper. Die korte fucking pitstop zie je. Hell yeah. Nou jongens, dan gaan we toch weer volgende aanval, hoor. Op 1. Ja, gaaf. Hard hier. Gewoon gaan. Maar maak ons op de team met rust. Nee, ja, nu ga ik even 37 seconden goed maken of spul. Nou, komt het. Oh, nu ja.
Daan. Ik zie McKenzie 28 seconden penalty heeft dus. Daan. De eerste penalty man. Voel je er wat voor om een dag langer in LA te blijven? Een dag wel, ja zeker. Ik ook. Oké, okay. Mooi. Ik ook wel, Carlos. Ja, ik ook wel. Jullie mogen best met me mee hoor. Oh, dat ook. Oh, joh, jezus, lul. Nee. Alleen s'avonds. Oh, wat een domme net, man. Rijdt er nou Smash Rocket voor me? Wat Smash Rocket de pers? Ik weet het niet, het zou kunnen. Oh, how the tides have changed ten opzichte van vorige week. Dat reed ik ook voor je. Ja, maar anders, hè? Ja, dat is wel anders. Volgens mij zit er nog niet bij Koos. Zeker, man. Ik ben verslagen door Smash Rocket. Ik weet dat het voor jou heel normaal is, maar... Het is wel Daan op de lijn, hè, Koos? Wat zeg je? Het is wel Daan op de lijn met de punten. Win, win, win. Ja. Ik heb nu voor altijd een curse op je geplaatst. Hey, Moender, heb je Robijn gehaald? Jazeker. Lekker. Dit is toch dan? Daan, zat je in me? Zo goed als, ja. Daan, zit je in me? Jongens, jongens, jongens. Er zitten ook kinderen te kijken! Nou, dan krijg je vast wat opvoeding mee. Is Daan niet zo indrukwekkend dan ofzo? Dat je het niet in de gaten hebt? Het kriebelde een beetje. Oh, helemaal. Hij lijkt wel hard, maar gewoon niks. Een beetje vol gecreëerd om mij af te leiden, hè, flikker. Allemaal staat hier. Wacht even, zit je hier maar? Vol gecreëerd om het af te leiden, flikker. Een beetje lekker vol gecreëren. Heel fout. McKenzie had wel 8 lullen in zijn bek, dat zeiden we net al. Ja, I know. Zo rijdt hij ook. Game Kings, kan het dan? Hij rijdt ook alsof hij met zijn reet op de fucking handrem staat. De hinterrem. Kijk maar op, Rudolf. Kom op. Zo spreken we dat uit hier in Arnhem. Kom op. Wel? Nee. Ik wou net zeggen, ik ben daar, kom daar regelmatig. In ieder geval daar in de buurt. Ik zeg alleen Arnhem. En werken. En morgen. Ja, en los, hè. Keus. De los. Raad los. Ja, zeker. Zeker. Je hebt pitstop gemaakt, Moende? Yes! Oh, lekker. Heb jij een Ik wil nog langer bij de top blijven. Oh shit. Oh. Oh, fuck. Jezus, die penalties die ik heb, joh. Je kunt er in deze baan ook niet van af, gewoon. Ik zag Kenzie nog naar binnen gaan, dus. De Amerikaanse Pijnlijk is misschien niet helemaal om. Dat Fighting Spirit. Ja. Ja, hij heeft geleerd van wat we de afgelopen week in de fucking Discord hebben gezet. Het is ongelooflijk. Ja, daar ben ik trots op jou, Smash.
Ja, ik denk dat de kans van het systeem tegen jou heeft gewerkt bij de oefenrace. Nee, ik zal heel eerlijk zijn, ik heb een laatste kans gegeven. Als ik nog één keer gezeik heb, dan doet hij niet meer mee. Hecht? Ja, zo is hij wel. Het is een tiran, die host. Ja, dat merkte ik al, ja. Tiran motor. Met zo'n zwarte lijst. Zero tolerance. Jacobus, En je staat op de shitlist, ouwe, dus ik zal maar even dimmen. Ja, precies. We staan 2,5 op die shitlist nu. We zitten halverwege, jongens. Wat is dat chip? Nee, grote barrière. Nam. Daar krijg je dan de scheid van. Je hebt 8,3 seconden penalty. Ja. Dat is voor die eerste pitstop. Ja, ik kon hem nog niet meer houden. Dus ik had inderdaad achteraf gezien in binnen moeten gaan. Maar is dat zo? Godverdomme. Zo is daar. Net. Wacht, ik ga het niet aan de binnenkant kunnen houden, maar dat ging niet. Ja. Vervolgens niet. Ik ken het dus. Ja, die pitstopbal gaat Kenzie. Yep. Ja, we gaan gewoon knallen. Ik ben benzine, ben ik toch snel kwijt. Ik probeer gewoon strak die rondetijden te rijden, zoveel mogelijk en dan zie ik wel wat uit. We hebben toch kort een pitstop. Ja. Als ik de reden waarom je toch neemt. Ik heb het niet gehoord. Ik heb het niet gehoord. Oh, shit. Nou, dat las ik niet, dat deed je zelf nog. Wat, dat deed je zelf? Ik moest vol op de rem gooien. Ja. Dat je de muur zit te kussen. Maar dat je volgens de muur in kan altijd, deed je zelf. Oh. Ja, oké, volgende keer pak ik jou. Dat is fire, dat is fire. Cool, zeg maar, secundair, Kenzie. Want eerst pak je Daan. Nou zit je over mij. Ja, precies. En ik heb niet het gevoel dat ik een top bitch ben, Kenzie. Afgelekkerde boterham. Ja, precies. Niks mis mee hoor. Laat je niet gek maken. Accepteer dat niet, hoor, Kenzie. Afgelekkerde boterhammen zijn ook lekker. Hoe heet je dat? Kunnen wij wel een slipstream van Curtin? Ik heb geen idee, maar ik ben heel erg verdomd. Rijd je een slipstream van een ghost? Denk het wel. Jongens? Denk het wel. Ik merk het wel nu. Hij wordt ook pas een ghost. Niet als je een ronde achter ligt, volgens mij. Ik zou het raar vinden als je het niet krijgt, laat ik het zo zeggen. Oh. Dat zei je, Kenzie? Ja, nu kies ik niet voor de muur. Dat was gewoon het rempunt, toch? Dat was jouw rempunt. Dat was mijn rempunt, ja. Ah, man. Zo, ik heb 1000 seconden dan een burgerpost nodig. Ja. Misschien was jij voor het personal best al wel gewoon heel goed. Probeer ik er nog iets positiefs uit aan, hè? Nee. Ja, zoals ik eerder zei, merk omdat ik last heb van het feit dat ik kan spelen op het goed. Nee! Kut! Het is heel tricky, dit te vliegen. Nee, toch denk ik mijn auto te repareren. Oh, dat is het. Dat doet hij toch altijd. Dat is echt kut. Ja, maar dat druk je uit ongeduldheid, druk je door. Ja, dat druk je.
Oh, wow. Ja. Dat heb ik ook wel eens gedaan. Stoppen met tanken. Terwijl is hij net klaar. Dan is het een beetje dom. Ja, nou. Zeker. Ja, als hij net klaar was met tanken al, waarom zou je hem dan nog gaan matig stoppen? Ja, dat vind ik hem. Nee. Godverdomme, Alphen zit in me. Ik kan het daardoor niks zien. Ja, maar ik kan niks zien daardoor. Toos, geniet ervan. Ja, dan lekker Vlaamse mayo. Zit dadelijk afvegen. Dat was een indrukwekkend stuk patatje, Alphen. Ja, zij hebben toch wat van die zure mayonaise? Ja, maar het mag er ook iets meer saus bij doen. Dit is echt proeven. Holy shit, is dat caps? Fucking hell man, wat een beest. Oeh, onderstuur. Ojojoj. Spieren zwaaien, twintje draaien. Op de avond dan met een eindpokken. Kijk, die avond is dichterbij komen, jongen. Hij is een begek. Hij is een begek geworden, jongen. Zo'n zeldzaam momentje waar je caps een klein fatsoenfoutje ziet maken. Klik het. Ja, dat is echt insane. Dat is geen één woord. Ding achter me. Fuck. Jongen, ja, jongen, jongen. Een seconde per sector. Ga je met je reed? Nee, ik kan ook even. Ik was op een mode 5 aan het rijden. Even. Even omhoog. Was het? Ja, ik stel op 3 hoor, maar ik ga zo. Goed, hè? Telkens als bij jou in de buurt rijden, ga ik schaam. Ah, jij 9.2, je vindt het ook leuk. Ik kan het zeggen. Valt die 9.2 voor mij nog wel mee dan? Ik heb alles al 3 keer stuk gedaan. Dan gaat hij weer wel iets mee. Was Tokyo Express toch stage 5 in Gran Turismo? Ja, dat is een andere baan. Is dat een andere baan? Oh, oké. Okay. Ja, zeker weten. Het zou tof
zijn als ze die weer terugbrengen allemaal. Ja, zit die er niet in? Oh, nee, gozer. Wel mountain en zo. Ik hoop dat er even rechts langs te kunnen, maar je... Ja. Er zijn sowieso echt een hoop classic tracks die ik echt heel graag weer zou willen racen, hoor. Oh. Ja, allemaal die fantasy tracks van die track. Gran Turismo 3, joh. Ja, nu heb je me. Ja, maar waar moet ik er langs? Ik ben langs van links aan het rijden. Oké, pak deze bocht dan maar gewoon. Zijn jullie nou samen aan het spelen of wat zijn jullie aan het doen? Ik zeg, is het tag team of zo? Nee. Maar deze gast gaat echt alle kanten op. Hey, die koop ook. Ja, nu dan. Hè. Ja, dat was vorige week ook al. Probeer de rekening mee te houden en dan gaat hij juist extra mis. Was dat omdat hij helemaal achterlaat? Ja, je gaat eruit geven die... Dat was vorige keer wel. Ja, nu ook dus weer. Dat hij gespit wordt. Ja, maar dat moet hij niet gaan doen, want... Nee. It's part of racing. Die naar andere auto blijven, toch? Wat zeg je? Zijn ze ook een beetje die... Ik kan zeggen, die wilde deze uit willen rijden, dus... Een poosje, ja. Ja, ik wat het is, ik maar misschien zegt hij wat in de motor dat ik lote was, maar... Mobile versus check van zomaar vandaan. Maar het is verder komen. Oké. Deze dag. Hey Kenzie, zullen we van de week even Star Wars Destiny spelen dan? Ja, zeker. Vlak van een avondje. Moeten we even kijken hoe we dat in beeld gaan brengen. Maar ik heb nu een tweede camera. Die kan ik op mijn desk zetten in ieder geval. Dat de kaarten gezien kunnen worden. Oh, die komt hier voorbij hoor, die wijze. En anders moet je het misschien maar meenemen als we de borrel gaan doen. Ja, is goed. Neem ik allebei de decks mee. Kan nog iemand anders dat ook eens proberen. Ja, stof. Ik kan ook wel twee decks maken. Dus dan kunnen nog meer mensen dat tegen elkaar spelen. Mochten ze dat willen. Kut. Ik heb denk alleen niet genoeg damage counters dan en dat soort shit. Ja, die heb ik wel. Ik heb een hele pak vol. Ik had toen twee decks gekocht. Ja, ik heb er eentje. De rest heb ik uit boosters. Ja, maar je hebt wel een hele boosterdoos, hè? Ja, ja. Maar het probleem is dat als je characters uit de boosterbox haalt, hebben ze nog steeds maar één dobbelsteen. Dat is een beetje een kutsysteem. Ja, dan moet je wel geluk hebben dat je iemand die ander heeft dat je kan ruilen. Daarom, mijn broertje heeft Palpatine, Legendary. Ja, maar met één dobbelsteen, want die moet je gewoon even twee keer vangen, wil je hem als elite character gebruiken. Ja, maar dat, ik heb ook gezien, die kun je dan het best gewoon online ergens aanschaffen voor een euro of twee. Ja, oké. In plaats van zeggen, ik ga weer al die boosters kopen. Ja, maar dat is niet echt hoe het is bedoeld natuurlijk. Nee, dat klopt. Zo vangen ze minder geld dan. Oh, Wespit, die slips die van jou, heerlijk. Wespit, gaat jullie opnieuw lappen zijn, denk ik, niet? Ah, shit, ik ben er nog niet van mij zien. Had je nou 16 kan je even crashen? Nee. Nee. Waarom zou ik? Waar zou ik dat doen met jou? Nou ja, dan ga je al. Vader, oh. Ja, je maal gaat af. Oh, ik kom de pits uit, meteen schade. Dat is niet op. Ah, je was aan het ghosten. Je van minder goed bij je, maar het spinnen terug. Ja, ik kwam uit de pit, hè, dus ik had er geen controle over. Dat gaat automatisch. Ah, kan gebeuren. No hard feeling aan mijn kant in ieder geval. Nee. Maar het is gewoon shit. Dat is gewoon een subsysteem. Maar Koos, jij speelt ook met die Kylo Ren, toch? Ja. En daar heb ik wel een dice voor je, als je wilt. Wat dan? Als je die nieuwe hebt. Met Kylo heb ik wel twee dice, want daar had ik een starterdeck van gekocht. Oh zo, ja, ik heb die andere, dat is die andere kaart die speelt. Hij heeft twee versies. Ik heb er maar eentje hoor. Oh, fucking hell. Kut.
Maar neem gewoon mee en dan kunnen we spelen en dan kijken we wel even. Ja, is goed, man. Is dat trouwens al, heb je er al iets zo van bekend gemaakt of niet? Nee. Hij had zware motorschade. 6 Duel over helen. Oh. Oh jee, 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 jee. Die was heel erg dik. Nou, Smash, ik mag niks meer zeggen over jouw penalty. Nee. Oh, wat zit jij op dan? 15. Oh, de damage is echt. Ik had net gewoon moeten rekenen. Nee. Ja. Nou, snap ik op weg. Nou, dan heb ik ook een motorschade. Dan moet ik door. Ja? Ja. Oh, sorry man. Nee, ook niet. Even kijken, plan B nog maar weer. Plan B, plan B. Even kijken, wat gaan we doen? Nou, kan ik nou voor? Ja. Eigenlijk gewoon. Oh my god. Oeh, van het podium. Dat voelt mijn strategie, hè? Kan het leuk. Oh, mijn auto trekt helemaal naar links. Ja, jij verremde hier, of niet? Godverdomme. Ja. Ja, en ik kon mij inderdaad net niet meer. Ik zag het dat ik remde, maar mijn mannen zijn bijna op. Dus. Je kan echt niet kunnen. Kijk eens van sportiviteit, jongens. En zo kan het ook, hè? Ik moet wel een stukje trappen. Ja, ik ook. Nou, dat ga ik ook gaan doen. Die gaan we doen. Ik ga helemaal voortrijden. Oh, dat 15 seconden straffen. Wat verdomme. Ja, maar. Goed. 50 seconden. Dat is 15. 50. En nu eventjes niet aan de reparaties komen. Gewoon nog dik kunnen rijden aan de laatste stint. Ja, wat goed gedaan. Ik dacht me ook net dat ik net niet aan de bandenreglement had voldaan. Ja, twee verschillende compounds, mensen. Ja, heb ik nu wel. Nee, nee. Doe ik gewoon netjes zo keus. Push it, baby, push it. Push it, baby. Wil je eigenlijk veel trager met schade aan je aero? Ja, dat verschil merk je heel erg goed. Met een motorschade heb ik helemaal een blue. Ja, motorschade zit wel. Ja, dat wil ik met de buitenkant sturen. Water nog. Ik was heel blij dat Sky me ineens wilde helpen. Geen probleem,
Nou ja, leuk voor. Zo ben ik. Ja, waarom? Ze noemen me ook wel Crash Rocket. Of Sky Rocket. Ja, ik ga dadelijk nog steeds. Ah, flikker op. Oh, die softs zijn zo van hier. Ik heb die niet, maar ik zou die wel kunnen kopen. Ja, dat zijn alle auto's. Dat zijn alle auto's. Ja, ik dacht. Ze zijn niet vergelijkbaar met Formule 3, dat dacht ik in eerste instantie. Nadat die fout ook maakte. Een andere motor ook gewoon. Gewoon geluk, ik heb geen strand meer. Ja, ik ben los. Hoppakee. Ik heb zo'n. Ja, mijn 1,2 ton is even mooi. Gelukkig erin te leggen, man. Ik heb mijn penalty, mijn gat is in ieder geval bijna groot genoeg op mijn achterligger om een penalty in te lossen. Dus ja, dan waarom ik het pick-up met deze 2? Dat ik had zoiets van, focus hit, ik ga het doen. Hier werd ik nu weer in het lopere straf. Je zit niet in, los krijg je nog een seconde bal voor. Ik denk dat ik 9 is over. Ja, trouwens. Het was met de Alfa zo groot, bijna groot genoeg, maar met de opbouw die. Eerst een hoge tempo, denk ik. Nou, ik weet niet of ik dat verhaal hoor, dat niet komt. Maar daar moet er. Ja, ik lig er nu 14 voor. En ik moet er 16 hebben. Oh, pitstop. Kenzie gaat naar binnen, mooi. Ja, Kenzie is naar binnen inderdaad. En confirm. Kenzie, confirm, I'm still dead message. I confirm. Is het een tandje langzaam het rijden, is het slipstream, hoor. Nee. Kom het al aan. Prima. Goed hoor. Ja hoor, dit is zo leuk. Dat ik het liefst werk heb. En die persoon achter me door me heen rijden. Yep. Dat zijn wel lobby settings. Kutzooi! Wat is er nou? Ik heb mijn arrow weer verlekt. Niet weer. Dank je. Nou, een heel dom foutje, maar ja, goed. Ja, ik heb ook één fout gemaakt en daar ondervind ik nu wel de problemen van. Tweede. Ja, maar mijn voorkant ligt in puin. Dat was weer een. Linker voorwiel en de voorkant. Dat was een slechte keuze. Ga je gewoon een aantal? Ja, ik maak net een foutje. Dat trekt daardoor de hele tijd zwaar naar links. In November.
zitten zo dan nog in het ongeveer voor 2 jaar. Ja, ja. Het gaat maar niet zozeer om jou voorbij, het gaat maar om afstand te creëren. Dan kennen ze. Oké. Als ik dat kan doen met slipstream van jou, ben ik het prima. Maar goed. Nou, wat, dus je komt dichterbij, dus. Ja. Iets. Oh, wat is het? 12.7. Oké. Ik weet nou ook wat ik had van mij. Nee. Nou, 13.6. Tussen mij en jou is wel kleiner, hoor. Mm-hmm. Dat is waar, kom op. En ik zit bijna op mijn penalty bij Kenzie. Ik ga zitten in de zandloop, mag je niet. En in mijn kleren die loopt gewoon harder op het rechte stukje. En rijden van het niet. Nee, nu trouwens niet eens dus. Op welke engine mode rij je? Ja, engine mode 1 van de medium. Ja, oké, maar ik heb een soft zonder liggen. Ja, dat is wel. Dat loopt het maar aan, hoor. Je moet nog niet hier meer naar binnen, toch? Nee. Dat was niet de planning in ieder geval. Nee, ja, de planning was helemaal een andere factuur. Ik ging er niet kapot doen. Ah, nee. Ja, joh. Of shit, dat en zo. Ik ben er niet meer in. Nee, daar ook niet. Dat is een leuk. En daar wil ik erbij. Oeh, dat komt net uit de muur. Ja, kom op. Daar zit ik weer zo dicht op je. Niet doen, niet doen. Ja, ik heb bijna hier. Nee. Maar je helpt me wel om buiten mijn penalty te komen bij Kenzie. Hoppakee. Lekker beetje volk spelen dan met z'n tweeën, hè? Nee hoor, ik pak hem gewoon zo meteen. We zijn maar niet bang voor. Maar dat heeft niet heel veel zin, Kenzie, want die penalty van mij, dan krijgt hij gewoon zijn plek terug zo meteen. Dus ik kan beter safe spelen. En ik hoop dat jou groot genoeg houden. Ik wou dat je bij mij dit zo goed probeert te houden. Dat is puur strategie op dit moment. Als ik hem voorbij ga, dan... Ik denk dat ik zelf tiende ga eindigen. Ik heb zelf ook een penalty, maar ik had het van later maar rijden. Oh. Hoe is je penalty? 9 seconden. 9, jezus. Wat doen jullie allemaal? Safe. De laatste 20 rondes ben ik helemaal muurtjes in kussen koos. Dat moet je niet doen. Even voorzichtig rijden, man. Of kom jij ook dichterbij bij zomaar, Riddel? Of niet? Ik hoop bijna niet, hè. Nee, niet. Ik heb ook nog een kamer. Hoeveel? Ja, 2 seconden. Oh ja, dat is wel. Dat is niet echt. Weer een nieuw. Oh jezus. Zonder slipstream ben ik net niet snel genoeg. Ik denk dat ik dus nog een beetje rekening mee houden. Dat ik zeg maar niet een voel om op alle kanten te gaan. Ja, ik wil er voorbij rechts nu. Joep. Oh, kom zonder slipstream is die McLaren net iets sneller. Echt, wat gek. Leggen voor de win! Nee. Ja. Hop. Ben niet hier, hè? Kan hier niet. Niet remmen hier. Toch nog gelept, hè? Fuck je man. Kom links! Sorry! Point. En ik nog klein te houden, weet je. Ik dacht van, nou weet je wat. Ja, dat probeerde ik ook, maar ik schoot naar de buitenkant. Ja. Dus je hebt die zesde plek toch nog, dus. Oh.
bocht er anders dan ik. Jij neemt die bocht heel anders dan ik, Rudolf. Ja, ik heb niet meer. En die zijn wel die bochten, plank, gas, dat zijn, die zijn echt niet te doen met de schade, man. Jezus, shit. Ik moet nog vrij wel makkelijk hoor, maar je moet wel de knopje, ja, ja, dat is geen probleem. Ik hou van dit soort battles. Ja. Ik heb het even op het knopje. Ho, ho, dit is niet de piano gezet. Ik kijk echt achter en ik dacht, hey, toen ik zag het. Maakt niet uit. Dit, kom maar, dit is een leuke gevechtje. Ik heb achter in één geweest zijn. Gaat het niet? Kenzie ook zeker, ja, dat, dat wij ons alle twee eraf rijden? Ja, ik hoor eigenlijk dat niet of dat jullie nu spinnen. Maar anders zelfs dan. Waarom is de spin niet? Ik heb geen penalty. Ik heb spin, waarom ben je nog niet gefinished, man? Nou, het laatste ding. Fuck, daar redden we niet met de benzine. Nee, nee. Ik red het ook niet met die benzine. Red je het niet met je benzine? Nee, ik ging ervan uit dat hij gewoon... Oh, fuck. Moet ik nog kijken of ik nog op de fout heb, ja. Ik heb 3 rondes. Zalt nog. Ja, maar dat moet ik niet bekijken in de halve minuut. Weet je wat, ik ga jou loslaten, Rudolf. Kan wel. We blijven wel achterhalen, maar... Ik ben er bijna. Dat is die ding, man. Dat is heel leuk. Ik heb wel mijn slag voor even spuit in de... Doei! Oh ja, maar dit. Ik vind het toch... Als ik die motorschade niet had gehad, ja, als, maar... Ja, wat denk je wat ik denk? Ja. Is dit een... Ik vond om 2-3 met pijn. Ja, dat was ook weer mijn... Jezus Christus, man. Joh, dat had ik niet nog een keer naar binnen gehoeven. Ah, ja. Bananen, ja, de Trustmaster T300 RS, man. Bandenreglement. Wat? Fucking hell. Laatste paar bochten, Rudolf. Op het einde maakte ik mezelf nog echt lastig, jongen. Ik klap hem gewoon voor de tweede keer in de wand. De hele linker voorwiel was al los. Goeie race. Yeah. Oh, hoppakee. En nu gaan we even de... Prima, met die... prima, smash. Nu gaan we even alle fucking penalties bekijken. 27 seconden, hoor. Ik heb wel mijn best op gedaan. Ik heb geen penalty. En ik heb 2 stops maar gedaan. 16 seconden sneller geweest. Nee, ik heb aan de 4. Ik heb er 3 gedaan. Oh. Nee, 4 trouwens. 4. Wel 4, het is nou. Ja, met die schade, 4. Ah, zomaar dan. Oh, de 4e. Die ik niet liet repareren. Nee, ik lag 15 na het eerste rondje. Ja, dat zag ik, daarom. Een van die gasten, ja. Echt kut. Nou ja. Maar ik had van jou dan wel verwacht dat je nog steeds de eerste zou eindigen, zo, hè? Alf is 8e geworden, nee, Sky is er ook 7, Rudolf 6, Daantje 5. Daantje, jij gaat ook met de race erop vooruit. Oh, jongen, ik had derde kunnen worden als ik niet voor een paar van die domme fucking penalties en schade. Elke keer kom ik gewoon die fucking pitstraat uit en een rondje later heb ik alweer aero en linkerband. Klaar. Je moet niet naar de klote was. Daan, wat denk je wat ik denk? Ik heb iedereen denk ik, ja. Dat is ook een stukje ervaring, Daan, hoort erbij. Mijn kopkamp is grijs van de beschermingen. Fucking hell. Verder het beste clean race, hoor. Ja. Hij was veel cleaner dan dat ik dacht. De Brands Hatch waren er veel meer dingen aan dan. Ik had ook grotere chaos verwacht, moet ik heel eerlijk bekennen. Wat zeg je? Zeker. Ik had ook meer chaos verwacht. Ik ook, man. Dus dit hebben we allemaal goed gedaan. Smash, compliment aan jou, hè? Oh, dank u.